Het stilzwegen no. Het laatste akkoord was oorverdovend. Luder dan welk applaus Clara zich ooit had kunnen voorstellen. Tweeduizend paar ogen gericht. Op haar, zwevend in een stilte die in eeuwigheid leek te duren, voordat de eerste persoon opstond, dan nog een, en vervolgens barstte het hele publiek in het stadszaalburg in een ovatie, die de eeuwenoude zuilen deed trillen. Maar hoe was deze vrouw die nog maar 6 maanden eerder dezelfde gangen van dit theater schoonmaakte, onzichtbaar voor de ogen van allen die haar nu bejubelden als de muzikale ontdekking van het decennium, hier terechtgekomen? Clara Vermeer poëtste de marmeren vloer met mechanische bewegingen, haar knieën zeurden van de ongemakkelijke houding, toen ze de eerste akkoorden van de ochtendrepetitie hoorde ontsnappen onder de deur van de grote zaal. Het was donderdag, 7 uur morgens, en dirigent Bram de Vries leidde het stadsorkest in de voorbereidingen voor het gala-concert aan het eind van de maand. Ze pauzeerde even, sloot haar ogen en liet de muziek haar volledig omhullen. Mozart, pianoconcertnos, die noten dansten in haar geheugen als spoken uit een verleden dat ze liever begraven hield. Hey jij, de schoonmaakster, de schelle stem van de algemeen directeur, de heer Jansen, sniet door de lucht als een mes. We betalen je niet om naar muziek te luisteren, maak dat af en ga naar het volgende gedeelte. Clara boog haar hoofd en mompelde haar excuses, terwijl ze haar werk hervatte. Op 42-jarige leeftijd had ze geleerd om klein te worden, bijna onzichtbaar. Haar bruin haar zat in een strakke noot, met een paar plukjes die ontsnapten en een gezicht omleesten dat ooit mooi was geweest, maar nu de sporen van vermoeidheid en berusting droeg. Haar handen ooit elegant en precies op de piano toetsen, waren nu ruw door hard werken, haar nagels kort geknipt en gevlekt door schoonmaakmiddelen. Het donkerblauwe uniform dat ze droeg was te groot voor haar magere lichaam, waardoor ze nog onbeduidender leek, terwijl ze door de gangen van het theater liep, met haar emmer en bezem. Het was ironisch hoe deze plek, die ooit haar grootste dromen had belichaamd, nu slechts een baan was om de rekeningen aan het eind van de maand te betalen. Tijdens de lunchpauze ging Clara zitten op de trappen aan de achterkant van het theater, waar ze meestal haar hamka-sandwich at, terwijl ze naar het straatleven keek. Hier liet ze haar verdediging zakken en lieten de spoken uit het verleden haar zonder toestemming bezoeken. Ze sloot haar ogen en zoals altijd wanneer muziek haar diep raakte, werd ze naar een andere tijd gebracht. Ze was 8 jaar oud toen haar vingers voor het eerst de toetsen van een piano aanraakten. Dat was in het huis van mevrouw Schmidt, een Duitse dame die privéles gaf in haar huis in het centrum van de stad. Clara kwam uit een eenvoudig gezin. Haar vader, Jan, werkte als monteur en haar moeder, Annelies, naaide kleding, maar ondanks alle financiële problemen erkenden ze het buitengewone talent van hun dochter toen ze een melodie die ze op de radio had gehoord uit haar hoofd naspeelde. Dit meisje heeft een gave, zei mevrouw Schmidt tegen haar ouders na de eerste les. Het is zeldzaam bijna goddelijk. Ze speelt niet alleen de noten, ze voelt ze, ze leeft ze. De ogen van de lerares straalden een emotie uit die Clara pas jaren later zou begrijpen. Met de juiste opleiding kan ze heel voorkomen. En zo begon de meest intense en transformerende periode in Clara's leven. 10 jaar lang 3 keer per week liep ze de 4 kilometer naar het huis van mevrouw Schmidt, niet alleen met haar schoolboeken in haar rugzak, maar ook met partitures die ze met de toewijding van een non bestudeerde. Haar handen groeiden gevormd door de piano, haar oren werden scherper om de meest delicate nuances van elke compositie te vangen, en haar hart leerde kloppen op het ritme van klassieke muziek. Op 18-jarige leeftijd werd Clara beschouwd als een van de meest veelbelovende jonge pianisten van de provincie. Ze had 3 opeenvolgende regionale wedstrijden gewonnen
en een beurs ontvangen om te studeren aan het Nationaal Conservatorium in de hoofdstad. De toekomst strekte zich voor haar uit als een gouden weg en ze kon bijna met haar vingertoppen de verwerkelijking van al haar dromen aanraken. Toen stortte haar wereld in. De economische crisis trof het gezin Vermeer met verwoestende kracht. De werkplaats waar haar vader werkte sloot 's nachts de deuren en de klanten van haar moeder begonnen de naaiopdrachten te annuleren. Binnen enkele weken stond het gezin op de rand van compleet financiële ondergang. Clara herinnerde zich levendig de avond waarop haar ouders met haar in de kleine keuken van hun huis zaten. De tranen over het gezicht van Annelie stroomden, terwijl Jan met een trillende stem uitlegde dat ze een baan moest vinden om de gezinsuitgaven te helpen dekken. Ik weet dat het veel vragen is, mijn dochter, zei Jan zijn trillende handen in die van haar. Ik weet dat je dromen hebt, en het zijn mooie dromen, maar het leven dwingt ons soms keuzes te maken die we niet willen maken. Clara keek naar haar ouders, zag de wanhoop in hun gezichten en nam de beslissing die haar de komende 24 jaar zou achtervolgen. Het is goed, papa, ik begreep het, maar terwijl ze deze woorden uitsprak, voelde ze een deel van zichzelf langzaam sterven. Ze vond een baan als receptioniste in een medische kliniek en de piano werd geleidelijk een vage herinnering. Haar handen die ooit over de toetsen dansten met de gratie van een ballerina, tipten nu rapporten en organiseerden medische dossiers. De muziek leefde nog in haar, maar het was als een geknechte vogel, wanhopig met zijn vleugels tegen de tralies van een meedogenloze realiteit slaand. Op 25-jarige leeftijd trouwde ze met Robert, een vriendelijke man die werkte op de financiële afdeling van een lokaal bedrijf. Hij wist van haar muzikale verleden, maar begreep nooit echt de diepte van Clara's passie voor muziek. Voor hem was het slechts een hobby uit het verleden, een fase die ze had overwonnen. Ze kregen 2 kinderen, Marina en Pieter, en Clara wijdde zich volledig aan het moederschap en vond in de opvoeding van haar kinderen een nieuwe vorm van liefde en doel. Maar de muziek verliet haar nooit helemaal. Laat op de avond, als het hele gezin sliep, zat ze soms naast haar bed en bewoog ze haar vingers in de lucht, alsof ze stukken speelde die ze uit haar hoofd kende. De tranen liepen stilletjes over haar wangen. Het was haar geheime manier om de vlam, die ooit zo intens in haar brandde, in leven te houden. Het huwelijk met Robert duurde 15 jaar, totdat hij besloot een nieuw leven te beginnen met een jongere vrouw. De scheiding verliep in goede harmonie, maar liet Clara in een precaire financiële situatie achter. Nu haar kinderen volwassen waren en hun eigen weg gingen, voelde ze zich voor het eerst in decennia alleen gedwongen haar leven volledig opnieuw op te bouwen. Zo kwam ze terecht in de stad Schouwburg, eerst als externe schoonmaakster, later in vaste dienst bij de directie. Het werk was zwaar en slecht betaald, maar het had een onverwacht voordeel. Het bracht haar weer dicht bij de muziek, zij het alleen als onvrijwillige toeschouwer van repetities en uitvoeringen. Terug in het heden, Clara maakte haar broodje af en keerde terug naar het werk. De middag verliep zoals alle andere in een monotone reeks repetitieve teken. Het was bijna 6 uur toen ze verhoogde stemmen hoorde vanuit de grote zaal. Ze naderde voorzichtig de half open deur en zag dirigent Bram de Vries in een heftige discussie met de heer Jansen. Het is toch niet mogelijk dat u de ernst van de situatie niet begrijpt, zei de dirigent dramatisch gebarend. De soliste is 3 dagen voor het belangrijkste concert van het jaar ziek geworden. Ernstige griep, het is onmogelijk dat ze optreedt. We hebben 2000 verkochte kaarten, belangrijke sponsors bevestigd, muziekcritici uit 3 provincies. Ik kan toch niet alles zomaar afblazen. En wat wilt u dat ik doe, Bram? Antwoordde de heer Jansen, duidelijk geïrriteerd. Magie verrichten en een internationale pianiste vinden die morgen beschikbaar is.
Ik heb al contact opgenomen met iedereen die ik ken. Pianisten die goed genoeg zijn om Mozarts concert te spelen, hebben al maanden van tevoren afspraken staan. We hebben letterlijk geen opties meer. Clara voelde haar hart sneller kloppen, bijna zonder het te beseffen duwde ze de deur iets verder open om het gesprek beter te kunnen horen. Toen struikelde ze over de emmer met vies water die ze naast de ingang had neergezet en gooide hem met een klap omver die door de hele zaal weer klonk. Wat was dat? Dirigent de Vries draaide zich snel om naar het geluid en Clara stond blootgesteld, met haar uniform doordrenkt van vies water en haar gezicht rood van schaamte. Sorry, meneer de dirigent, mompelde ze, zich snel bukkend om de emmer op te rapen. U luisterde naar ons privégesprek, niet waar? De stem van de heer Jansen was vol minachting. Hoeveel keer moet ik nog zeggen dat schoonmaakpersoneel zich niet moet bemoeien met de artistieke aangelegenheden van het theater? Clara voelde de tranen in haar ogen prikken, maar dwong zichzelf kalm te blijven. Nee meneer, ik was alleen maar aan het schoonmaken, en goed, onderbrak dirigent de Vries ongeduldig. Maak gewoon uw werk af en laat ons dit probleem oplossen. Clara knikte en maakte zich klaar om weg te gaan, maar iets in haar weigerde stil te blijven. Misschien was het de wanhoop in de stem van de dirigent, misschien was het de muziek van Mozart die nog in haar geheugen naklonk, of misschien was het gewoon de vermoeidheid na 24 jaar stilte. Ze bleef staan bij de deur en zei, zonder zich om te draaien, in een lage maar duidelijke stem: ik kan spelen. Die stilte die volde was zo diep dat Clara haar eigen hartslag kon horen. Langzaam draait ze zich heen, om de twee mannen te confronteren die haar aankeken met ongelovige gezichten. Pardon, zei de heer Jansen met een spottende lach, u zegt dat u wat kunt spelen precies. Pianoconcert nummer 23 in A majeur. Clara voelde haar stem sterker worden, alsof ze wakker werd uit een lange droom. Ik heb 10 jaar piano gestudeerd bij mevrouw Schmidt. Ik heb 3 keer achter elkaar de regionale wedstrijd voor jonge talenten gewonnen. Ik ken dit stuk uit mijn hoofd. Dirigent de Vries naderde haar en bestudeerde haar gezicht met hernieuwde aandacht. Mevrouw Schmidt? De Duitse vrouw die aan de Bloemstraat woonde. Zij was een van de meest gerespecteerde pianisten van haar generatie. Ja, meneer. Zij was mijn lerares van mijn 8e tot mijn 18e. Dit is belachelijk, onderbrak de heer Jansen. Bram, u kunt toch niet serieus overwegen om een schoonmaakster het belangrijkste concert van het jaar te laten spelen. Het wordt een totale ramp. Maar de dirigent bleef Clara met steeds grotere interesse observeren. Wanneer hebt u voor het laatst gespeeld? De vraag trof Clara als een slag in de maag. Heel lang geleden, meneer de dirigent. 24 jaar om precies te zijn. 24 jaar. De heer Jansen schudde zijn hoofd heftig. Klaar, einde van de grap. Bram, dit is volslagen waanzin. Maar iets in Clara's blik moet een gevoelige snaar in het hart van de dirigent hebben geraakt. Laat het me zien, zei hij, terwijl hij naar de vleugel liep die in het midden van het podium stond. Speel iets, wat dan ook. Clara aarzelde even, kijkend naar haar gehavende en gevlekte handen. Meneer de dirigent, ik weet niet zeker of ik het nog kan. Er is maar één manier om dat te ontdekken. Met trillende passen naderde Clara de piano. Het was een prachtige Steinway. De ivoren toetsen glinsterden onder de theaterlichten. Ze ging op de bank zitten, stelde de hoogte in en keek even naar het toetsenbord, alsof het een vertrouwd terrein was, dat ze al decennia niet meer had bezocht. Ze legde haar handen op de toetsen, en voor een paar oneindige seconden gebeurde er niets. Toen begon ze langzaam te spelen. Chopin, Nocturne in S majeur. De eerste noten waren aarzelend, onzeker, maar naarmate de muziek vloeide, begon er iets magisch te gebeuren.
Clara's handen herinnerden zich, de spieren ontdekten bewegingen die in haar ziel gegraveerd leken te zijn. De melodie kwam tot leven en vulde de zaal met een ontroerende schoonheid. Clara sloot haar ogen en liet zich volledig meeslepen door de muziek. Voor een paar kostbare minuten was ze niet langer de onzichtbare schoonmaakster in haar donkerblauwe uniform. Ze was weer de jonge pianiste vol dromen en talent, spelend met een passie die elke techniek oversteeg. Toen de laatste noot wegbedde opende Clara haar ogen en zag ze dirigent de Vries naast de piano staan, de tranen vrijelijk over zijn gezicht stromen. Mijn God, fluisterde hij, u speelt niet alleen, u heeft ziel, ware muzikale ziel. Clara voelde haar eigen tranen opkomen. Meester, u speelt morgen, zei hij, met een vaste stem. Ik accepteer geen nee. Bram, dit is waanzin, protesteerde de heer Jansen. De sponsoren, de pers, onze reputatie. Onze reputatie zal naar een hoger niveau getild worden, antwoordde de dirigent, zonder Clara uit zijn ogen te verliezen. Deze vrouw heeft een zeldzaam talent. Ik voelde het in de eerste noten die ze speelde. Clara schudde haar hoofd, nog steeds in sok. Meester, het zijn 24 jaar zonder professionele praktijk. Ik kan fouten maken, ik kan het niet. De Mozart die u noemde, viel hij haar in de rede. Kunt u die nu spelen? Clara haalde diep adem, legde haar handen op de toetsen en begon te spelen. De eerste akkoorden van pianoconcert No. 4 kwamen met een verrassende kracht en precisie uit de piano. Het was alsof de muziek al die jaren in haar handen had geslapen, wachtend op het juiste moment om weer op te duiken. Ze speelde 15 minuten onafgebroken. Ze navigeerde door de complexe partituur met een gemak dat haar verbaasde. Het was niet perfect, haar handen aarzelden af en toe, sommige passages klonken licht onzeker. Maar de essentie van de muziek was er, puur en krachtig. Toen ze klaar was, klapte dirigent de Vries langzaam in zijn handen. Morgen om 9 uur ochtends, generale repetitie met het orkest. Om 7 uur avonds, de voorstelling. Bent u klaar? Clara keek naar haar handen, daarna naar de man die zojuist haar leven had veranderd met een paar woorden. Ik heb geen passende kleding voor een optreden, dat lossen we op, zei hij, wavend alsof het een onbeduidend detail was. Het belangrijkste is dat u accepteert. Accepteert u. Voor even zag Clara zichzelf weer als die 18-jarige, staande op het kruispunt tussen haar dromen en de behoeften van haar familie. Deze keer had ze echter alleen de macht om te beslissen. Ja, meester, ik accepteer. De nacht was de langste uit Clara's leven. Ze keerde terug naar haar kleine appartement in een afgelegen buitenwijk en bracht uren door met oefenen op de goedkope digitale piano die ze jaren geleden voor haar kinderen had gekocht. Haar handen deden pijn, haar spieren protesteerden tegen de inspanning, maar ze volhardde, elke passage, elke versiering, elke dynamische verandering herziend. De volgende dag toen ze aankwam bij de stad Sauburg voor de generale repetitie, vond ze een verrassing die op haar wachtte. Dirigent de Vries had een visagiste en een modeadviseur ingehuurd, die Clara transformeerden in een elegante versie van zichzelf. De zwarte concertjurk benadrukte haar silhouet, haar haar zat in een verfijnd kapsel en een subtiele make-up benadrukte haar expressieve ogen. U ziet er prachtig uit, zei de dirigent toen hij haar zag. Nu laten we eens zien hoe u zich gedraagt met het orkest. De generale repetitie was een moment van pure magie. Clara zat aan de piano, omringd door 50 professionele muzikanten, die allemaal haar interpretatie van Mozarts meesterwerk volgden. Er waren kleine misverstanden, momenten van aarzeling, maar ook momenten van perfecte muzikale gemeenschap die haar hart sneller lieten kloppen van emotie. Zo is het, riep de dirigent uit na een bijzonder briljante passage. Voelen jullie het, horen jullie het.
Dit is de ware muziek, de muziek die uit de ziel komt. Clara glimlachte en voor het eerst in 24 jaar voelde ze zich volledig levend. De uren voor de uitvoering verliepen in een waas van zenuwen en verwachting. Clara probeerde iets te eten, maar haar maag voelde te vol. Ze liep door de gangen van het theater en zag het nu met totaal andere ogen. Het was niet langer alleen de plek waar ze werkte, het was het podium waar haar leven voor altijd zou veranderen. Als je tot hier bent gekomen in dit verhaal, is het omdat je, net als Clara, gelooft dat het nooit te laat is om opnieuw te beginnen. Dat dromen, zelfs als ze dood lijken, kunnen herleven op de meest onverwachte momenten. Als dit verhaal je hart heeft geraakt, overweeg dan om je te abonneren op ons kanaal en het notificatiebelletje te activeren. Hier delen we wekelijks verhalen, zoals deze verhalen, van gewone mensen die buitengewone krachten in zichzelf ontdekten. Omdat wij allemaal eraan herinnerd moeten worden dat onze reis niet eindigt als de wereld ons vertelt dat onze tijd voorbij is. Clara is klaar om dat te bewijzen, en misschien ben jij ook klaar om te ontdekken wat jouw eigen slapende talent is. Nu laten we eens kijken wat er gebeurt als Clara eindelijk het podium betreedt. Om 7 uur 's avonds zat de stadszaalburg helemaal vol. Clara keek door een keertje in het zijgordijn en zag een zee van verwachtingsvolle gezichten. Er waren muziekcritici, kunstmecenassen, muziekstudenten en gewone mensen die gewoon van klassieke muziek hielden. Allen wachtend op een uitvoering waarvan ze niet wisten dat deze werd vertolkt door een vrouw die 24 uur eerder slechts een onzichtbare schoonmaakster was. Dirigent De Vries naderde haar in de laatste momenten voor de entree. Hoe voelt u zich? Aangeslagen, gaf Clara toe met een zenuwachtige glimlach. Maar ook levend, meer levend dan ik me in decennia heb gevoeld. Dat is alles wat ertoe doet, zei hij, leggend een geruststellende hand op haar schouder. Onthoud, u speelt niet om iemand te imponeren. U speelt omdat de muziek in u leeft en bevrijd moet worden. Het orkest nam plaats, het gefluister in de zaal veranderde in een gespannen stilte en Clara liep naar de piano. Haar stappen echoeden door de concertzaal, elke stap een verklaring dat ze daar hoorde. Ze ging zitten, paste haar houding aan en keek naar de dirigent. Hij hefte zijn dierig eerstok, hun ogen ontmoetten elkaar voor een eeuwig moment en toen begon het. De eerste orkestklanken van Mozart vulden de stadszaalburg en Clara voelde elke cel in haar lichaam reageren op de muziek. Toen het haar beurt was om in te vallen, sloot ze even haar ogen, haalde diep adem en liet haar handen de toetsen vinden. De eerste noot die ze speelde was perfect, heldere en zuivere klanken, geladen met alle emotie die ze gedurende 24 jaar van stilte had opgebouwd. Vanaf dat moment was ze zich niet meer bewust van het publiek, de concertzaal of zelfs van zichzelf. Er bestond alleen de muziek die door haar heen stroomde als een rivier die eindelijk zijn weg naar de zee vond. Ze navigeerde door de delen van het werk met een passie en techniek die zelfs dirigent De Vries verbaasde. Elke muzikale zin was een openbaring, elke virtuoze passage een demonstratie dat echt talent nooit sterft. Het wacht alleen op het juiste moment om weer op te bloeien. In het langzaam deel, waar Mozart de piano in intiem gesprek laat voeren met enkele instrumenten van het orkest, van Clara in emotionele diepte die ze niet wist te bezitten. Haar handen vertelden een verhaal van verloren en herwonnen dromen, van offers en verlossing, van een vrouw die was vergeten wie ze werkelijk was totdat de muziek haar eraan herinnerde. Het laatste deel was een explosie van pure vreugde. Clara pakte de moeilijkste passages aan met een felle zelfverzekerdheid, alsof ze decennia van onderdrukte muziek bevrijdde. Het orkest reageerde op haar energie, en samen creëerden ze een interpretatie die zowel technisch onberispelijk als emotioneel overweldigend was.
Toen de laatste noot klonk en wegstierf in de stilte van de concertzaal, bleef Clara een paar seconden bewegingloos, nog steeds verbonden met de muziek die zojuist uit haar handen was gekomen. Toen opende ze langzaam haar ogen en zag ze 2000 mensen staan, applaudisserend met een intensiteit die de muren deed trillen. De tranen stroomden over haar gezicht toen ze opstond en het publiek groette. Dirigent de Fres kwam naar haar toe, ook huilend, en omhelsde haar stevig. Je hebt zojuist een van de mooiste uitvoeringen gegeven die ik ooit het voorrecht heb gehad te dirigeren, fluisterde hij in haar oor. Welkom terug in je ware thuis. Op de eerste rij zag Clara een oude man applaudisseren met tranen in zijn ogen. Iets aan zijn gezicht leek haar bekend, en toen hij naar haar zwaaide, herkende ze de muziekcriticus Bernard Jansen, dezelfde die haar optreden bij de regionale wedstrijd 24 jaar eerder had geprezen. Hij herinnerde zich haar. Na het concert werd Clara omringd door mensen die haar wilden feliciteren, haar wilden leren kennen, wilden begrijpen hoe een onbekende zo'n buitengewone uitvoering had kunnen geven. De heer Jansen, die zich fel tegen haar deelname had verzet, naderde haar met een uitdrukking van diepe nederigheid. Clara, zei hij, zijn hand uitreikend, mijn excuses. Ik had het volledig mis, en jij had het volledig bij het rechte eind. Het was een eer om jou in ons theater te hebben. Clara nam zijn hand aan, zonder wrok. Dank u wel, heer Jansen. Maar, noem me niet meer schoonmaakster, oké. Mijn naam is Clara Vermeer, en ik ben pianiste. In de weken die volgden veranderde Clara's leven volledig. De video van haar optreden ging viraal op sociale media. Kranten in het hele land publiceerden artikelen over de schoonmaakster, die een ster werd in de klassieke muziek, en er begonnen aanbiedingen voor concerten binnen te komen uit verschillende steden. Ze verliet haar baan als schoonmaakster en nam een baan aan als vaste pianiste van de stad Zaalburg, met een salaris waarmee ze een beter appartement kon huren en een kwaliteitsvolle vleugel kon kopen. Maar belangrijker nog was het gevoel dat ze haar ware identiteit had teruggevonden. Maanden later stond Clara opnieuw op het podium van de stad Zaalburg, dit keer voor een solo-recital. In het publiek op de eerste rij zaten haar kinderen Marina en Pieter, die speciaal waren gekomen om haar te zien spelen. Mevrouw Schmidt, nu ouder dan 80, was ook aanwezig, haar ogen stralend van trots op de leerlingen die ze nooit had vergeten. Voordat ze begon te spelen, richtte Clara zich tot het publiek. Een paar maanden geleden was ik een onzichtbaar persoon in dit theater. Ik maakte dezezelfde gangen schoon, dezezelfde stoelen waarop jullie nu zitten. Gedurende 24 jaar geloofde ik dat mijn verhaal met muziek voorbij was, dat mijn dromen alleen tot het verleden behoorden. Ze pauzeerde, kijkend naar de piano die op haar wachtte. Ik heb geleerd dat het nooit te laat is om te herinneren wie we werkelijk zijn. Dat de talenten die we in ons dragen niet sterven, ze wachten gewoon geduldig op het juiste moment om weer op te bloeien. Deze muziek die jullie vandaag gaan horen is niet alleen van mij. Het is van ons allemaal die onze eigen haven zijn vergeten, die zich hebben overgegeven aan de omstandigheden, die dachten dat onze tijd voorbij was. Clara ging aan de piano zitten en legde haar handen op de toetsen. Deze is voor iedereen die nog een slapende droom in hun hart heeft. Het is nooit te laat om hem te wekken. En toen begon ze te spelen, en haar muziek vulde de concertzaal opnieuw, herinnerend aan alle aanwezigen dat de echte magie gebeurt wanneer we de moed hebben om te omarmen. Wie we werkelijk zijn, ongeacht hoeveel tijd er is verstreken, of hoeveel obstakels er op onze weg zijn gekomen. Clara Vermeer was niet langer de onzichtbare schoonmaakster. Ze was een pianiste, een kunstenares, een vrouw die haar weg terug naar huis had gevonden. En terwijl haar handen over de toetsen dansten, wist ze dat ze nooit meer zou toestaan dat haar muziek zou verstommen. Het daverende applaus duurde 10 volle minuten, maar voor Clara voelde het als een heel leven. Een leven dat eindelijk opnieuw was begonnen, op het moment dat ze besloot niet langer te verbergen wie ze werkelijk was. De stilte die haar zo lang had gedefinieerd, was voorgoed verbroken, vervangen door de symfonie van een ziel die eindelijk haar ware bestemming had gevonden.